Ik kan verbouwen. Ik moet twee handen hebben, denk ik. Oeh, wat is dat zwaar? Oeh, jeetje. Zo, lieve vrienden. Ja, ik ben nog druk bezig met mijn oorbellen erin te doen. Maar dan kan ik pret niet drukken. Nee. Maar wees welkom bij een gloednieuwe vlog van Corinna en de Beestenboel. En ik wens jullie allemaal een hele goede, liefdevolle middag toe. Het is vandaag woensdag 10 maart. En we leven om 13 minuten over 12. Ik ben bezig met mijn oorbellen. Zoals jullie nog wel opmerken, want ik heb er niks in. En er zit er eentje naast met de piepen, die wil eruit en er wil er nog een uit, dus ja, ik moet er mee lopen. Ja meisje, mijn oorknopje wil weer iets niet. Een paar dagen gaat het goed, en dan krijg ik de ene na de andere er zomaar in en dan in een hup, krijg je weer zo'n dag, dan wil het weer niet. Maar het moet. Ja, het moet. Zo, die zit erin. En Rijka die zit op de... boven de kachel te hangen. Elwin die zit hier, Kandal zit daar op de vensterbank. En ik krijg straks mijn schaduwbegeleidster. Want Karin die heeft vakantie 2 weken. Dus vandaag en andere week krijg ik Cindy. En we zouden eigenlijk samen lopen, maar we krijgen straks toch een plans naar beneden. Nou, dan ga ik liever nu lopen, dan straks, weet je. Zij komt met een auto, zij is droog. Maar als we gaan lopen, dan worden we allebei er even nat. Dan heb ik geen zin in. Hey, brandpot. Ja. En ik kreeg net nog telefoon van Mary. Die wordt helemaal in de stress. Ik zeg, wat... Ja, heeft gehoord, er zijn kinderen naar huis gestuurd met corona. Ik zeg, ja, en? Ik zeg, dat wist ik al hoor. Ik zeg, maar in Den Helder is nu ook corona. Ik zeg, lieve schat, ik zeg, dat is al die tijd al. Ik zeg, ik de ene keer gaat beter dan de andere keer. Ik zeg, de ene keer gebeurt er bijna niks. De andere keer, ja, hup. Ik zeg, maar je moet de media ook niet allemaal gaan geloven. Ja, moet je niet doen, hè. De media die liegt. Ja. Ja, en nou zeggen ze ook dat Thierry Baudet liegt. Ja, de waarheid mag niet boven tafel. Dat is het hele eieren eet. Hij is bezig de waarheid boven tafel te brengen. En maar dat mag niet. Dus ja, dan wordt hij afgestraft. Hè. Dan wordt hij zwart gemaakt. Zodat ze niet op hem stemmen gaan. Maar juist op dat verkeerde zootje. Ja, moet je niet doen. Als je voor Thierry hebt gekozen, moet je voor Thierry blijven. En niet zeggen van ja, maar hij liegt nou. Nee, hij liegt niet. Hij wil de waarheid boven tafel. Ja, en dat is met Wilders net zo. Die is er ook in principe mee bezig. Dus blijf bij degene wie je wilt stemmen. Dan gaat alles goed. Maar ga niet op die Rutte en die jongen. Want die liegen juist. En die lachen. Want die jongen die laat zichzelf ook niet vaccineren en testen. Want dat is tegen zijn geloofsovertuigingen. En Rutte, oh, dat is toch niet nodig? Ja, nou, Amorola, ik vind het ook niet nodig. Laat het ook niet doen. Ja, Elwin, vrouwtje komt er zo aan. Zo, laatste oorbel. Maar ja, in ieder geval, ik ben zo fel erop tegen. Al dat geslieg en bedrieg, wat ze daar doen. Ja? Dus, maar oké, lieve vriend, ik ga er gauw van door, want ze zit hier best te piepen, ze wil eruit. Dus ik zou zeggen, tot straks maar weer. Doei! Ja, lieve vrienden, jullie zijn een beetje te hoog, denk ik. Even een beetje zakken. Ja, daar waren we weer. Ja. Nou, mijn begeleidster, die schaduwbegeleidster, Cindy, die is al lang alweer weg. Ja, en ik heb dus eventjes lekker... een spelletje nog gedaan en andere kleine dingetjes gedaan.
Ik heb nou de computer opgestart, maar wel een mooi scherm. Kijk nou eens. Wow. Een beetje natuur, ja. Is het mooi, hè? Wat voor dikkie. Echt wel. Kun je zo'n bruidspaar in het midden zetten. Wow. Echt gaaf. Ik ga het even aanklikken, kijken hoor. Even kijken. Ja, even me. En ik moet lichtje aan, anders zie ik mijn toetsenbord amper. Zo. Ja, akkoord. Ja, oh, mooie banner. Echt super gaaf. Afbeelding opslaan, hè? S. Nee, niet bij de downloads. Niet nodig. Daar naartoe. Ja, ik ga zometeen dus weer druk aan het werk met vlogs in elkaar te zetten. Daar gaat de telefoon. Dat is Karin. Dus ja, die gaan we even pakken. Hardy-hi. Nou, dat zeg ik toch, dat is Karin. Ik kan het verbouwen geweest in je woning. Ik kan het verbouwen? Ah. Nee. Nou, blijkbaar wel, want je keuken is anders en je woonkamer is anders en de deur en die zit niet meer waar die wezen moet. Oh, ben ik vergeten te draaien, denk ik. Ja, nou ja, kan gebeuren. Sinds wanneer heb ik een tatoeage niet meer op mijn linker arm? En moet ik weg? Nou ja, daar kan ik ook niks aan doen. op en op de voeg en dan zit je op en op de linkerarm en dat klopt niet. Oh, nou ja, ik kan er niks aan doen. Ik heb, ben ik vergeten te draaien. Ik denk toch wel dat ik alles gedraaid had, maar misschien de verkeerde. Mama, waarschijnlijk denk ik dat hij dan dingen gewoon selecteert. Gewoon alles, denk ik. En dan gewoon dat ding doet. Dus wat ik altijd doe, dat is gewoon... Per stuk? Ja, niet in die blanco, maar gewoon dat, stel alles is en geselecteerd, haal ik dat er vanaf. Ja. En met mijn tijdlijn ga ik kijken van welke video of fragment moet gedraaid worden. Ja, dat doe ik ook. Maar waarschijnlijk heb ik één dat fragment nog een keer gedraaid met de camera. Ach ja, ik moet dat nog allemaal wennen met deze nieuwe. Nou ja, dat komt goed. Ja toch, lieve vrienden? Ja, het komt allemaal wel goed. Met een nieuwe camera en nieuwe dingen. Dus ja, je moet eraan wennen. Daar kan ik ook niks aan doen. Nou ja, nou staat mijn kast achter mij. Niet aan die kant, want ik moet deze film nou weer draaien. Nou ja, als ik nou mijn camera draai naar mijn hondjes, dan hoef ik dat weer niet te doen. Want dat is weer goed. Maar doe ik het bij mezelf, dan is het fout. Ja, dan zit ik spiegelbeeld. Kan er niks aan doen. Nou ja, lekker belangrijk als de film al leuk is. Toch? Of niet? Ja hoor, daarom. Nee, en ik had net de computer aangedaan en toen zag ik zo'n mooie foto. Ik denk, wauw, die moet ik hebben. En dan hoop ik dat ik hem ook heb. Ja, daar. En ik ga nog naar meer foto's zoeken. Oh, zo mooi. Stukje natuur. Echt gaaf. Wat? Nou, op mijn computer. Nou ja, dat kan. Ja, ik zei al zo tegen de kijkers, kun je ook een bruidspaar of zo inzetten. Echt heel mooi. Ja. Dat pakt hij niet. Nou, dan niet. Ja, echt heel mooi. Mooie bomen, met mooie groen er tegenaan. Echt wonderbaarlijk mooi. Dat vind ik tenminste. Afbeelding, opslaan. Dat moet hij dat wel weer. Daar opslaan als. En mijn broertje is en is weer terug in Nederland. Toppie. Nou, ik zal eventjes eerst afsluiten, want ik was dus ook aan het vloggen. Ben aan het vloggen. Dat had ik al lang, want hij is al inderdaad. Mooi. Dus ja, lieve vrienden. Ik ga even lekker met Karin kwekken. Moet ook een keer kunnen. Ja, toch?
Dus ik zou zeggen, tot later. En we zien elkaar straks alweer. En ik moet ook de FOMA een toko halen. Dus ik heb nog genoeg te doen. Ik zou zeggen, tot later. Doei. Zo, hallo lieve vrienden. Het is koud buiten. Ja, ik ben net weer terug van de FOMA. Even de tas van toko opgehaald. Zoals jullie weten dat die zo gaan halen. Dus ja, we gaan weer van slag. Ik zal even ruimte maken in de keuken. Even wat aan de zijkant, zo. Dat valt ook zo wat in de goudzee, moet me niet. Dan is het stuk, vind ik zonde. We gaan weer graaien. En ik haal er weer wat voorzichtig uit en ik draai mijn hoofd om. Dan mogen jullie maar weer kijken hoe en wat is het. Jo. Dan ga ik ook kijken. Ah, dat zijn, hoe noem je dat? Puddingbroodjes, maar die lust ik ook wel. Ja! Nou ja, die zijn altijd goedkoop. 2 stuks, 1,99. Gaan we weer verder. Ik pak denk ik een zak. Ik draai hem maar even alle kanten om, want ik weet niet of ik hem op de kop hou. Weet ik veel. Nou. Dat is ook lekker. Aardappelgolfjes. Ik zie geen golfjes, maar enkel maar streepjes. Maar ja, doe er niet toe. Ze bedenken maar gewoon wat voor een naam. Ja. Hoi. Ik moet 2 handen hebben, denk ik. Oeh, wat is dat zwaar. Oeh, jeetje. Geziet. Groene wereldgerecht, groene curry. Ik heb dan van lezen. 6 pakket met courgette, aubergine, paprika, ui, komkommer, tomaat, curry, pasta en kokosmelk. Dat moet ik dus met rijst klaarmaken. Maar dat is lekker! Ja, moet ik het rijst halen, want dat heet niet. Ah. Oh, maar dat komt wel op. Nou, wat zou dat kosten? 3 nog wat. Staat geen prijs op. Maar het is wel lekker, ja. Yummy, yummy. Nou, gaan we weer. Ik voel weer het een of ander pakket. Oh, jeetje, wat is dat zwaar. Mijn arme arm. Oh, bliksem. Nou, gaan we weer. En dat is groene curry en dit curry madras. Er zit ook een bloemkooltje bij. Moet ook met rijst. Nou ja, dan gaan we toch aan de rijst. Ja, maar lekker. Dan gaan we weer. Goed gevuld. Want die bakken die zijn iets voor 4 euro. Nou, en ik betaal 4,99. Ik heb hem daar al dik en dik en dik dwars de rut, hè. Nou, nog een pakje. Een klein pakje. Gaan we ook weer kijken wat dat meer mag wezen. Nou, dat is al 4,46. Dat is rundepoulet. Vrienden, soep of zo, ken ik soep. Gaan we zo'n groente van maken, ga ik dat koken, ja toch? Als ik dat nou eens eventjes daar weghaal, die aardappeltjes, dan kan ik dat even doorschuiven. Zo. En even die tas, oh, er zit nog wat in. Maar wat weet ik niet. Gaan we weer even voelen. Het is ook weer een pakje, een klein pakje. Ja, ik weet het echt niet. Precies. Dit is halve krieltjes. In schil met rozemarijn. Oh, oké. Okay. Oh, ik dacht dat het nog verder te waren. Nou ja, dat weet ik ook niet wat het kost. Er staat ook geen prijs op. Nou ja, kijk maar bij jullie in de supermarkt wat dit kost. Ja. Nergens prijs staan. Ja, dat code, streepjes code, hè. Nou, ga bij jullie supermarkt dit maar eens naar wat het bij jullie kost. Geef mij de prijs maar door.
ik betaal voor dit mikmakkie nu 5 euro. Nou, ik ben er blij mee. Ja, toch? En weer een tas erbij, die je normaal ook moet kopen. Al is het volgens mij een kwartje of zoiets, of 45, ik weet het niet eens. Ja, wie weet wat die tassen kosten tegenwoordig. Vroeger was het gratis, maar nu moet je ze tegenwoordig betalen. Ja, maar ik ben er weer helemaal blij mee. Ja, personeel van de VOMAR. Ja, en wel volgen, hè. Ja, je hebt het net beloofd en je had me al gevonden. Dus ja, ik ben benieuwd. Ja, ik ben helemaal benieuwd. Leuk, helemaal leuk. Geweldig. Ja, nou, we gaan dit weer opruimen. En ik moet, dan ga ik even een filmpje maken. Niet voor jullie, maar voor een ander. En ik moet Corrie bellen, want ik hoor me niks van Corrie. Of ze de armbandje wel heb aangekregen. Ik hoor helemaal niks. Dus daar ga ik ook achteraan. En dan horen jullie dat nog wel. En voor nu zou ik zeggen, smakelijk eten, bon appetit en prutjes. Ja, iets anders kan ik er nou niet van maken. Maar dit gaat de vriezer in. Heb ik morgen een lekker broodje. Ook lekker. Of vanavond een, ja, bij de koffie. Ook lekker. Dus ik had zin om patat te maken met shawarma vlees. En dat shawarma vlees is ontdooid. Dus daar ga ik zin in en dat komt wel goed. Ja, dus ik zou zeggen, lieve vrienden, gewoon een hele fijne, liefdevolle avond. En jullie horen het straks nog wel van mij als ik Corrie heb gesproken. Ik hoop wel dat ze het aangekregen hebben, want waar is het armbandje anders gebleven? Ja, ik weet het niet. Want ze kunnen ook vergeten zijn mij te bellen. Ik weet het niet. Het kan ook wat anders wezen met haar. Ik durf het niet te denken, nee. Durf het niet te denken, maar het komt goed. Als het al wel zo is, dan horen jullie het gauw genoeg. Nou, lieve vrienden, tot later.